En we beginnen met het bericht dat Vernon Romley vandaag vrij is gelaten met enkelband. Hij zat lange tijd vast op verdenking van moord in 2014 op een eigenaar van een Chinese supermarkt. Er is lang voor zijn vervroegde vrijlating gestreden. Onder meer door het advocatenkoppel Knoops, die zeggen dat hij onschuldig was. Er is opnieuw onderzoek gedaan. En wat de situatie nu is dat Romley met een enkelband naar huis mag. Maar hij is nog wel in afwachting van een beslissing van het Hof. Maar volgens zijn advocaten, in Nederland dus het echtpaar Knoops, maar hier Marije Vaders, is er geen enkele reden om hem überhaupt vast te houden. En zou hij niet degene zijn geweest die de schoten heeft gelost op 20 december 2014. Er is opnieuw onderzoek gedaan, zoals ik zei, naar de beelden, naar de persoon die de schoten heeft geleverd, naar het haar dat hij heeft. Hij heeft heel veel rastenhaar, de lengte, de gezichtsuitdrukking en dergelijke. Dat heeft er allemaal toe geleid dat hij voorlopig nu met een enkelband naar huis mag en in afwachting is of hij